Ja, we hebben in 1997 hebben we de prijs gewonnen, dus dat was toch op dat moment wel een zeer begeerde prijs hier in Limburg alleszins. En dat was toch wel een opsteker voor de familie en voor de werknemers was dat toch wel een magnifieke honorering. Ja, het is altijd een mooie erkenning en een eer om zulke prijzen te mogen ontvangen. En dat heeft zeker geholpen aan de groei en de naamsbekendheid van het bedrijf, denk ik. Ik zou zeggen, op dat moment dus waren wij hoofdzakelijk transporteur, zou ik maar zeggen. Dus goederen van A naar B vervoeren. En dan heb ik op een bepaald moment dus met Hilde samengezeten en hebben gezegd, oké, hoe gaan we verder met het bedrijf? En dan hebben we eigenlijk besloten om een externe CEO aan te werven om een ander zicht te krijgen op ons bedrijf. En dus dan is het zo gegaan dus dat wij in eerste instantie Ivo Marischal als eerste CEO aangeworven hebben. En dan een aantal jaren later heeft dan onze huidige CEO Gert Berboets opgevolgd. We hebben een aantal jaren het toch wel een stuk over een andere boeg gegooid. In die zin dus dat we meer van het transport weggeëpt zijn en meer naar de logistiek. En met duidelijk dus de warehousing en dat we daar geëvolueerd zijn. Dus, Ja, we hebben natuurlijk geen glazen bol van hoe de toekomst eruit ziet in 2050, maar wij blijven inzetten, ik zou denken dat we blijven inzetten op sustainable growth. En daarnaast gaan we ook nog altijd verder inzetten op innovatie, automatisatie, AI. De elektrificatie van de vrachtwagens bijvoorbeeld. We hebben net onze 2 eerste elektrische vrachtwagens gehad, na veel wachten eigenlijk. En dit jaar komen er nog 4. Maar ook in de magazijnen lopen allerhande projecten en dingen rond automatisatie met AI. Dus ja, we blijven daar verder op inzetten. Ja, ik denk dat wij toch wel een provincie zijn die heel multicultureel is. Wij kunnen beroep doen op een aantal mensen dus met verschillende talen. De strategische ligging, als je kijkt, we zitten vlak tegen de Nederlandse grens, we hebben de Duitse grens. Wij hebben de snelwegen, wij hebben we hebben nu de haven aangelegd. Wij hebben de spoorwegen die we dagelijks gebruiken, dus meer en meer. Ik denk dat wij in de regio, in Europa, dat wij uniek zijn. Goh, we hebben toch af en toe wel eens een moeilijke periode gekend, zeg maar. Dus, maar een van de moeilijkere perioden is toch geweest op een bepaald moment dus dat we hadden een heel groot netwerk in Italië. En dus dat was toch wel zeker 40-50% van ons business dat wij richting Italië deden. En dan werd ik geconfronteerd dus dat onze Belgische spoorwegen, met name de ABX, heeft toen onze correspondent opgekocht in Italië. En dat betekende dus dat we op een weektijd zonder correspondent zaten in Italië. Dat betekende dus dat wij heel dat netwerk waar we door die jaren heen opgezet hadden, dus dat waren vanuit alle streken van Italië. Dus ik denk ieder paar schoenen wat ooit in België toegekomen is, heeft wel ooit in de vrachtwagen van Essers gezeten. Dus dat viel van vandaag op morgen weg. En daar hebben we toch wel een serieuze probleem mee gekend. Dus dat hebben we dan door de jaren heen toch stilletjes terug kunnen opbouwen. Maar dat was niet zo evident, nee. En dan hebben we uiteraard in 2009 hebben we dus ook nog opnieuw toch wel een moeilijk moment gekregen. Dus dan op dat moment hebben we dan direct beslist van toch wel een 200-tal voertuigen af te bouwen van vandaag op morgen. Wat ook kon toen op dat moment. En daar zijn we toch redelijk goed uit geraakt toen. Om daarbij aan te sluiten vind ik dat wij momenteel door een moeilijke periode gaan toch wel. Omwille van de onzekere geopolitieke toestand, de competitiviteit die in Europa die toch wel vermindert door overreglementering, door hoge loonkosten, door hoge energieprijzen. En je merkt toch wel dat een aantal potentiële investeerders of bedrijven die willen investeren niet meer in Europa investeren, maar bijvoorbeeld naar Azië of naar de Verenigde Staten gaan. En dat vind ik toch wel zorgwekkend.
Ja, in de eind 80 jaren dus werd ik geconfronteerd. Dus dat, ik heb heel mijn leven samen met mijn broer gewerkt. En op dat moment beslist mijn broer van uit het bedrijf te stappen. Wij hebben toen de keuze gekregen om ons bedrijf te verkopen. En ik heb dan de keuze gemaakt om verder te gaan. Dus ik heb de kans gekregen om mijn broer gedeeltelijk uit te kopen in 90. En dan heb ik voor 40% tot 2000 de GIMF als medepartner gehad. En dat is toch wel een belangrijk punt geweest om die beslissing te nemen. Ja. Kantelmoment, ja, ik weet, ik zou het eerder een mijlpaal noemen. In 2023 hebben wij de omzet van 1 miljard behaald. En als familiebedrijf vond ik dat toch wel echt een mijlpaal en iets waar we heel erg trots op zijn. Wij als familie, maar ook heel het bedrijf en heel de mensen die hier werken, denk ik, is toch wel, vond ik wel mooi. De volgende generatie, de vierde generatie. Ik heb zelf 3 kinderen. Die wij stilletjes aan het voorbereiden zijn op de toekomst. Ze hebben ook aangegeven dat er interesse is en echt appetijt is om in het bedrijf te komen. Mijn oudste dochter is afgestudeerd en werkt momenteel in het buitenland. 2 jaar Parijs gewoond, 1 jaar nu woont ze in Hongkong. Mijn tweede dochter studeert af als arts en de jongste studeert voor industrieel ingenieur. En de jongste en de oudste hebben toch zeker aangegeven van als de tijd er is, dan zijn we geïnteresseerd om bij Essers te komen werken dus, en het bedrijf verder te zetten. Mijn advies naar ondernemers is van laat u vooral omringen door goede mensen. Draag zorg voor uw personeel, hanteer een lange termijnvisie en vooral en heel belangrijk durf risico's nemen.